Zouden we games en dieren tegelijk? Vind ik wel heel showbiz. Gamers en dieren. Nee, niet. Oké. Okay. Ja. Ik voelde hem niet. Nee. Nee. Iedere dinsdag, op woensdag op YouTube, disclaimer, bespreken we de laatste tech, gadget en gear bij Gamers at Gear. En wij vinden het altijd heel erg leuk als we... Kijk, de meeste dingen die we bespreken gaan altijd over de PC, randdingen over PC's. En soms komt er weer een nieuwe console langs, of een nieuwe handheld in dit geval. En dat vinden we altijd heel erg leuk. We hebben het over de Nintendo 2DS XL. Nieuw! Nintendo 2DS XL. Zeker nieuw. Ja, want hij is XL en hij is nieuw. Laat ik je even meenemen in de geschiedenis van Nintendo. Ooit had Nintendo een DS, dat was een 2D-apparaat met twee schermen. Toen kwam de 3DS, dat was het vernieuwende van... Ja, je kan nu 3D kijken, maar dat deden niet zoveel mensen. Toen dacht Nintendo, is prima, dan halen we het gewoon weer af en dan noemen we het een 2DS. Eigenlijk is het gewoon een DS. Nou, ja. Ja. Maar er kunnen geen DS-games op, of wel? Nou, er kunnen wel DS-games. Oké. Okay. Maar en dat was deze. En dat was een beetje... Ja, ik ben geen fan van het apparaat, jij wel? Nou, ik was ook niet echt een enorme fan of zo. Ik dacht van, ik kon er mee leven. Okay. Maar het punt is natuurlijk wel dat je hebt maar twee broekzakken in de wereld waar dit in past of ja. Zo. En dat is waarschijnlijk je cargo pants met die veel te lomp is. Ja. Maar dat was een beetje het hele eieren eten van die 2DS. Van, ja, leuk dan dat we dat 3D effecten vanaf strippen. Maar moet het zo lomp? En toen zei Nintendo... Nee, kan ook zo. Nou ja, een jaartje zeiden ze ja. En toen zeiden ze nee, want we hebben nou een nieuwe. Namelijk de 2DS XL, de nieuwe Nintendo 2DS XL. Ja, en dat is eigenlijk volgens mij een nieuwe 3DS XL, maar dan twee. Ja, dat is basically zo kort door de bocht als maar kan. Is het inderdaad de nieuwe Nintendo 3DS XL, maar dan min 1. Want hij ziet er wel beter uit. Hij ziet er beter uit. Hij heeft het C-stickje, hij heeft de extra rugtoetsen natuurlijk. Hij heeft wel een NFC-chip, zodat je Amiibo gewoon meteen erop werkt. Alleen hij heeft geen 3D. Ja. En dat ga je ook meteen terugzien in de prijs, want het strippen van 3D, dat bespaart je 50 euro. Dit ding kost 150 euro. Nice man, dat vind ik best wel een mooie prijs voor best wel een apparaat wat er... Kijk, dit apparaat heb ik ook echt een idee dat is budget. Bij deze heb ik dat totaal niet. Nee, je zou inderdaad zeggen dat het nog aardig premium is afgewerkt. Vooral ook door de achterkant, waar dan ook echt, weet je, want het is niet zomaar een vlakke oppervlakte. Nee, ze hebben een beetje een soort van reliefje erin, textuurtje, lijkt een beetje carbon fiber. En sowieso, ze hebben ook in twee kleurtjes. Wij hebben natuurlijk het zwart turquoise. Maar er is ook nog een wit-oranje. Die ik zelf iets mooier vind. Ja, misschien is wit-oranje iets frisser of zo. En dit is meer zo'n beetje zo van stoer voor de boys. Ja. Maar nee, inderdaad, het voelt nergens echt enorm cheap aan. Terwijl het eigenlijk wel neerkomt op het meest budgetmodel wat Nintendo nu in de picture wil zetten. Ja, nee, absoluut. En ik moet zeggen, ik ben er blij mee. Ik heb het 3D nooit gebruikt. Nou, dan is dit je apparaat. Dus ik krijg... van, ik hoef geen kijkdoos effect. Ja, ik krijg er hoofdpijn van. En wat heel gek is, ik krijg het met VR niet. Maar wel bij het 3D effect van de Nintendo 3DS. Ja. En ik vind hem er vooral heel mooi uitzien. Maar wat zitten er verder voor functies op die we misten aan de 2DS? Nou, sowieso krijg je dit keer de oplader erbij. Dat is ja, al een, dat is dat al een ding. Heel dingetje. Ja, dat is een ding. Je krijgt een SD-kaart erbij. Er zitten 4 gig. Het is overigens ook een micro-SD. Tegenwoordig zijn we naar micro overgestapt. Die is nou ook gewoon wat makkelijker te vervangen. Want die zit in het klepje daaronder waar je ook je game erin kan stouwen. Mooi. Maar verder, ja, zoals ik al zei, je hebt je NFC-chip, die is extra. Ja, wacht even, want voor die moest je een extern apparaat kopen ja, om je Amiibo te scannen? Ja, als je een Amiibo of een Amiibo-kaart van Animal Crossing erin wou klikken, dan moest je dus echt inderdaad een soort van extern hubje, een soort van ja, totempaaltje waar je hem dan op kon zetten en dat kon je dan aansluiten. En dat werkte dan ook weer draadloos met dit ding. En hier gaat het gewoon meteen op het onderste scherm, zoals eigenlijk nu de norm is met Nintendo 3DS-apparaten. Dus dat zit erin. Ja, en natuurlijk de extra toetsen en dat extra C-stick. Ja, die C-stick daar ben ik natuurlijk niet echt over te spreken. Nou, de C-stick, we noemen het ook wel eens het lijkt een beetje op de laptop-tepel. Weet je wel, zo'n dingetje wat in het midden van laptops zat vroeger. Of sommige mensen noemen het de laptop-clitoris. Maar anyway, daar is mee te vergelijken. Het is inderdaad niet een enorm precieze stick, maar het kan wel heel erg goed van pas komen in driedimensionale games, waar het toch wel fijn is om nog een extra stick te hebben voor op zijn minst de camera of zo. Ja, maar daar is hij dan weer niet secuur genoeg voor, vind ik. Ja, het is misschien een beetje twitchy af en toe, maar ja gelukkig heb je hem niet altijd nodig. En sowieso, meestal besturen 3DS-games prima. Het is niet alsof het enorm chaotisch wordt, maar het is wel met dat dingetje, ja, je hebt een extra inputmogelijkheid. Ben je tevreden over het apparaat? Ik ben wel heel erg tevreden over het apparaat, vooral als je kijkt naar de prijs. Gewoon voor 150 euro, je stript lekker dat 3D-gebeuren eraf. Zoals je al zegt, heel veel mensen hebben dat ook gewoon, ja... 3D is leuk voor eventjes, maar je zet het na een tijdje toch uit. Overigens zijn de twee camera's wel aanwezig, dus hij schiet wel 3D-foto's die je niet 3D kan
Nee, maar die kun je wel versturen naar de mensen met een 3DS. Ja, en die zien ze dan wel 3D. Nou, wow. Nou, ik vind het wel relaxed dat ze daar toch dat ze dat maar doen. Hadden ze niet hoeven doen. Ik heb sowieso zoiets van, die camera's zijn echt van aardappelkwaliteit natuurlijk altijd al geweest. Dus dat is niet dat dat in één keer een heel stuk mooier is. Maar nee, oprecht, voor €150 is dit waarschijnlijk wel je best buy binnen de hele Nintendo 3DS familie. Hij is ook iets sterker. Ik moet wel zeggen, er zitten een aantal minuscule nadelen aan die je misschien niet hebt op de andere modellen. Wat dan? Te beginnen met de stylus die nu onder zit. Nou vind ik de locatie vind ik het al een beetje apart dat je hem vanuit het onderste segment eruit haalt. Terwijl bijvoorbeeld de oude 2DS haalde hij hem aan de zijkant eruit. Is iets intuïtiever. Maar hij is ook een heel stuk korter geworden. Ja, dat moet dan wel. Hij is 2/3 ongeveer ten opzichte van de oude 2DS stylus. En dat kan af en toe, omdat het scherm natuurlijk nu ook groter is, zit je af en toe wel dat je, dan moet je helemaal links zitten en ik ben dan rechts. En dan af en toe redt hij dat niet. En dan heb je zoiets van, had hem lekker diagonaal of dwars door het apparaat laten lopen, zodat hij wat langer kan zijn. Ja. Dat vind ik dan wel weer een beetje jammer. Rare keus. En verder is het ook wel zo dat ze hebben natuurlijk de speakers aan de onderzijde van het hele apparaat bevestigd. En daardoor kan het bovenzijde kan heel erg dun zijn, à la smartphone dun. Ja. Wat ik ook heel mooi vind, maar dat maakt hem ook iets... Zeg het maar, wonky. Ja, ja oké, als ik wonky mag zeggen, dan zeg ik wonky. Wonky, klunky, een beetje los. En kijk, dit werkt nu, maar ik weet niet hoe lang dit gaat houden. Dat als je hem heel vaak openklapt, dichtklapt, in je broekzak doet, hij valt misschien een keer. Moet je hem misschien even in de IKEA zetten in zo'n glazen doos waar ze altijd die testdingen laten zien. Goed je tussen zetten. Ik denk dat het inderdaad, of in zo'n windtunnel dat we hem gewoon erin gooien of iets. Maar nee, het is wel, kijk, ik durf natuurlijk dat soort testmodellen nooit tegen de muur aan te gooien om te kijken of ze het maar houden. Maar ik moet wel zeggen dat hij voelt, omdat hij zo dun is, die bovenzijde, voelt hij misschien iets minder stevig aan. Ja, dat is waar. Is nou goed, misschien redt hij het 3 jaar lang, dat weten we niet. Nintendo kennende, die hebben wel altijd de producten die het langst meegaan. Ja, sowieso. Als we het hebben over de accuduur, dat is bizar. Dat is bizar. Die 2DS heeft denk ik 2 jaar lang uitgestaan. Je gemiddelde smartphone was al 3 dubbel leeggelopen. Nou, sterk nog, de hele batterij was verkoold geweest. De hele batterij was gewoon verzinkt. Gewoon helemaal, je haalt het eruit, je denkt, wat voor nucleaire ramp is hierin gebeurd? Echt, dat is echt een vliegtuig. Je kunt je oude Game Boy, je allereerste Game Boy kun je nu nog aanzetten en er zit gewoon nog genoeg power in om een paar potjes Tetris in te spelen. Ja, dat Nintendo heeft wel echt producten die heel lang meegaan. Ik hoop alleen dat dit scharniertje en gewoon dat schermpje ook gewoon lekker lang meegaan. Ja. Nintendo kennende wel, maar ik moet zeggen dat het net iets minder stevig voelt dan de gemiddelde DS, 3DS, DSi, whatever ze allemaal hiervoor hebben gemaakt. Duidelijk verhaal, je nieuwe To-Go 2D of je nieuwe To-Go DS. 3DS. 3DS, 2DS, nieuw. Ja. XL. Trouwens, voor de ouders, ja, hij speelt 3DS. Het is niet een andere. Oh, doen we er voor de papa's en mama's voor de papa's en mama's zullen we er even bij zeggen. Dit is een 3DS zonder maar een 3D-functie. Maar je zei net wel klitteris in het item. Ja, I know. Maar goed, dat is waarom de ouders dit kijken. En dan beslissen of ze het wel of niet willen kopen voor hun kids. Maar gewoon even dat iedereen wel weet, want dat vind ik zo raar dat sommige mensen dat nog steeds... Kan ik op een 2DS dan ook wel de 3D spellen? Ja, nee, ik vind het ook best verwarrend als je er niet in verdiept zoals wij. Kijk, wij zijn hier heel dag mee bezig. Bij deze, hij zit in de 3DS-familie, maar hij heeft geen 3D. En het is denk ik de best buy binnen de hele 3DS-familie van Nintendo at the moment. Mooi verhaal, lekker kort ook. Ja. Volgende week zijn we er weer met een dikke laptop, kan ik je alvast teasen. Tot volgende week bij Games of the Year. Zouden we Games of the Year tegelijk?